Vandaag in Dwars door Limburg, Marino vertelt over zijn nieuwe kerstshow. De organisatoren van het Punkfest schuiven bij ons aan en Femke vertelt over de projectverhalen van het thuis en het bezoek van Anne Steenhoff. Dit is Dwars door Limburg. Welkom weer bij Dwars door Limburg met vandaag Kerstmis met Marino. We praten over een bijzonder project en we hebben het over het Punkfest. Maar eerst Femke, ben jij in de beurt? Ja, inderdaad. Waar wil je het met ons over hebben? Ik wil het heel graag hebben over ons nieuwe pilotproject Verhalen van Thuis. En dat project heeft te maken met het gebruik van je thuistaal, dus je moedertaal. Wij kennen natuurlijk hier op school vaak Nederlands als voertaal. Maar we zijn bij basisschool Bosdaal in Reuver begonnen met een pilot om daar anderstalige ouders mee te nemen in het voorlezen van hun eigen kinderen in hun thuistaal. Mm-hmm. En dat doen we met de taalklas die basisschool Bosdaal heeft. Ja, moeilijk om op te zetten, omdat dat nogal wat verschillende talen kunnen zijn? Ja, we hebben een dame, Anja van Schijndel, bereid gevonden om als projectvrijwilliger bij ons aan de slag te gaan. Zij heeft heel veel kennis en kunde rondom onderwijs en is met ons het project gestart. En er zitten verschillende talen die gesproken worden binnen de taalschool. Dus, en vind daar de juiste boeken bij. Dat is nog wel eens een uitdaging inderdaad. Ja. Want dat zijn niet de standaard dingen die jullie in de biep normaal hebben staan. Daar moet je voor zoeken om dat bij elkaar te krijgen? Ja, de hoeveelheid meertalige boeken, anderstalige boeken is beperkt. Wordt wel steeds meer. We krijgen natuurlijk in Nederland steeds meer te maken met anderstaligen. En de reguliere talen die zijn nog wel redelijk verkrijgbaar. Maar we willen ook heel graag rijke taal, dus echt taal van niveau aanbieden. Mm-hmm. En we zijn nu zover dat we dan gekozen hebben voor Nederlandse prentenboeken die we dan zelf zorgen voor een vertaling. Zodat we toch die rijke taal kunnen aanbieden. En je ziet dat de kinderen door die thuistaal te mogen gebruiken echt wel weer die sprankel in hun ogen krijgen. Dus dat ze begrijpen waar ze het zelf over hebben. En door dan daar het Nederlands aan te koppelen, zien leerkrachten ook echt hun taal, hun woordenschat vooruitschieten. Straks meer met jou natuurlijk, Femke. Ja. Marino, naar jou over. We kennen je als zanger van een band, Marshmallow Moonshine. Het bekt lekker en het klinkt waarschijnlijk ook wel heel lekker. Maar je werkt momenteel aan heel iets anders. Aan een grote kerstshow waar je bij betrokken bent. Kersbedig. Klopt, inderdaad. Wat is het precies? Kersbedig, Kersbedig is eigenlijk een kerstvoorstelling waar muziek en theater eigenlijk samenkomt. Waar eigenlijk alles wat met kerstjes te maken heeft eigenlijk samenkomt. Dus eigenlijk een kerstbelevenis, ga je er weer, maar dan in het theater. En wij komen met deze voorstelling Kerstmis brengen in Kapel dit jaar. Dus het wordt een voorstelling waar we sowieso allemaal nieuwe Limburgstalige kerstliedjes tegen huur gaan brengen. Samen met een 19-keppige big band. En dat is eigenlijk de voorstelling Kersbedig. Het wordt gespeeld met een grote big band. Neef het feit dat het natuurlijk allemaal er heel mooi en kerstrijke uitziet. Moeilijk om met zoveel muzikanten samen de muziek te maken? Ja, het is een uitdaging, maar wel echt ontzettend leuk. Het zijn 19 professionele Limburgse muzikanten die hun sporen in Limburg een wieteboet hebben verdiend. En die hebben we eigenlijk, vorig jaar zijn we ermee begonnen met die productie, ze allemaal met kerst allemaal nog een keer samen te hebben. Dus iedereen, ook die band, die kennen elkaar natuurlijk van backstage en van de grotere projecten. En ergens kennen ze elkaar allemaal wel. Maar echt om samen muziek te maken, dat gaat agendatechnisch gewoon bijna nooit. En door zien we eigenlijk, met ons productieteam, zien we er eigenlijk voornamelijk als eerste mee aan de slag gegaan om die mensen allemaal op dezelfde plek, op dezelfde datum, op dezelfde tijd, op een podium te krijgen, 2 data. En dan even bij je ook nog in de studio te krijgen. Want we hebben, in de zomer hebben we al de liedjes, zeg maar, die nu dadelijk met kerst de route gaan komen, die hebben we toen al opgenomen. Maar dat was wel een feestje. Het was voor onszelf ook een feestje met z'n allen samen te werken doorin. En dat onder de noemer van kerst eigenlijk. Ja.
ja, meer verbinden met kerst dan dat kind ze niet. Ja, en toch wel heel speciaal, denk ik, ook om het in de zomer al te moeten gaan voorbereiden. Dus, Zeker. de kerstgedachte is er dan nog niet gans. Nee, er moesten velen van het dak en ik zeg te denken van, oh, wat zund dat er geen sneeuw is. Ja, dus dat is gewoon iets aparts. Ja. Maar de liedjes, die gaan ook over het kerstgevoel. En dat kerstgevoel, dat komt, voornamelijk met kerst komt het echt naar boven, maar dat zit eigenlijk de rest van het jaar door het leven heen. Ja, want als er nou boete komt, mensen hebben de eerste lampjes hangen, dat soort dingen. Heerlijk. Dus nou komt het donkere dagen. Met de Big Band gaat je ook naar die dagen toe dat de optredens komen. Zien er nou nog veel meer repetities? Moet je nou zeg maar, de puntjes op de i zetten? We zien nu de puntjes op de i zetten, ja. Alle repetities die zijn nog geweest. En ja, de eerstvolgende repetitie die we hebben, dat zal in Kapel weer zien, op de dag dat we gaan spelen. Ja, alle stukjes zien af, alle liedjes zien af. Iedereen heeft de spulletjes toegekregen. We hebben de nummers doorgespeeld en ze zien opgenomen. Nou. Dan komen we zo langzaamaan ook richting kerst komen die liedjes ook uitbrengen. Met videoclips en natuurlijk op Spotify en dergelijke. Zodat mensen dit jaar met kerst al een x-aantal van die liedjes uit de voorstelling. Tijdens het kerstdiner, eerste kerstdag, tweede kerstdag en misschien ook derde kerstdag gewoon nog wel kunnen draaien. En hopelijk dat we zo bij de mensen in de huiskamer ook het gevoel van kerst kunnen brengen. En dat gaan we nu ook alvast doen. We gaan gewoon loesteren naar een van die nummers, Kerst bij dich. Ik huur een kinderkuurtje zingen, over cadeaus en kerstbel hingen. In de lochten schienen boven mijn kap. Mijn tierne kalden snotterbel, ik loop een kroegen en bestel een lekker gleesje van de Wermzuite wien. En dan in Ens bekruben mich, ja die lach en die gezicht. Duizenden kilometers bis ze van mij weg. Ik pak het vliegtuig, ik vertrek en ik breek mijn goste nek. Wil met kerstmis bij dich zien. Geweldige sfeer. De mensen vermicht uit dat we aan kerst denken. Ook chocomel, slagroom, dat soort dingen natuurlijk. Dat is goed erbij. Zien dat dingen die mensen ook kunnen verwachten. Ook deze muziek in Dok 6, wat ook komt als eerste. Dus, Zeker. Mensen kunnen verwachten dat die volledige band er is. Mensen kunnen verwachten dat we het kerstgevoel echt naar Kapel gaan brengen. De voorstelling in Kapel die wordt ook iets anders als die in Venlo gespeeld wordt. 22 december spelen we in Maaspoort. 20 december dan in Kapel. Bij iedere voorstelling die gaan we ook maken op de plek waar dat we spelen. En dat doen we niet alleen, dat doen we ook met de mensen die naar de voorstelling kunnen komen kijken. Deze week kregen alle kaartkopers die er nu al zien, die kregen een kerstboodschap van mij op de mail. Dat is een filmpje van nu Dok 6. En dan wordt er eigenlijk gevraagd om er meest dierbaarste kerstwens uit te spreken. Of uit te typen eigenlijk naar ons toe. En daar gaan we wat mee doen. Met alle kerstwensen wordt er iets in de voorstelling mee gedaan. Het kan zien dat ze in vervulling komen. Het kan zien dat ze ergens te zien. Het kan zien dat we door iets met... Ja, ik kan er niet heel veel over gaan vertellen, maar... denk aan als je een tripje wil naar Vegas 3 weken, dat sowieso maar eens kennen. Dat ze het in die voorstelling krijgt. Ze kunnen die afzouwkaarten. En maar doet vooral de wens. Ja. Of een oude gouden ring is nog een keer wat ze hebben. Tot aan een heel fijne kerstwensen. Die misschien niet heen is, maar 10.000 kilometer weer de weg. En ook zo kunnen we in verbinding leggen. We hebben een heel groot team achter ons dat ons kerstengeltjes. Die met die wensen aan de slag gaan. En dus ook die voorstelling, die wordt overal waar we komen, wordt die anders door die wensen. Ja. Door de wensen van mensen. Dat maakt het dan wel heel bijzonder en ook heel speciaal natuurlijk. En spannend als ze er naartoe geeft. Dus, Zeker. Maar het wordt vooral een avond dat ze heerlijk achter de hoed kunt zitten. Kunt luisteren naar die lekkere klanken. Van allemaal nieuwe kerstliedjes in het dialect. Ja. Wij doen zelf ook dat soort wensen. Dat doen we bij het PNM-hoes. Toch gaan we die ook tegenkomen weer. Dat klopt. Ja, dat is inderdaad waar, ja. We gaan een van die wensen, die gaan we hoogstwaarschijnlijk dan meenemen in het hoesbioog. Oké, dus dat wordt ook leuk om naar uit te kijken. Dus, ja. Ik kijk er nu al naar uit. Nee, dat wordt echt tof. Daarom. Dok 6, dat was de eerste. Dat is ergens in december. 20 december is in Dok 6 in Panningen. En 22 december dan in Maaspoort Venlo. En tot aan die tijd komen er langzaamaan de kerstliedjes die gaan we releasen
Zodat we langzaam al een beetje kunnen gewoon winnen aan het gevoel van kerst. En misschien zelfs al de liedjes een beetje meezingen. In de verse zou ook leuk zien. Super dat ze hier was. Heel veel succes met hetgene wat ze aan het proberen is. Wat we misschien nog wel door de jaren heen dukker gaan zien. Super dat ze er was. Liet me iets om echt naar uit te kijken. Dus leuk om dat te gaan zien. En om de mensen alvast een beetje in de stemming te brengen, gaan we nog luisteren naar wat muziek voor Gewoon sneller als het leeg. Ik kon het holen en ik kreeg ons geen loog meer. Het duizelt in de kop. Ik denk aan dich, wie zit er stijs en dat kerstkleedje wo ik smijs. Mijn hart van dat bedaren brengen moet. Hoe de LP klinkt iets van Presley. Kreeg het warm als ik denk wie hun met kerstmis bij ik kan zien. En al geloof ik in de stroten van een ongesneerd Berlijn. Leef nog even mee, ik trotseer verdicht erin. Of ik hou met mijn bloed te klauwen, met een weg door een kolenmijn. Ach, zolang ik maar met kerst bij dich kan zien. Ja, we kunnen zien dat er wat nieuwe mensen aan de desk zijn gekomen. Daarover straks meer. Maar Femke, eerst nog bij jou. Je hebt een boek meegenomen, Een lui letterland. Ja, klopt. Dit boek is van Anne Steenhof. En Anne was gisteren bij ons op de netwerkbijeenkomst van leescoördinatoren aanwezig. Om met deze leerkrachten, die opgeleid zijn tot leescoördinatoren, in gesprek te gaan over de leesontwikkeling van kinderen in Nederland. We hebben met alle basisscholen en middelbare scholen inmiddels een samenwerking binnen de gemeente Pil en Maas en de gemeente Bezel. En bij die samenwerkingsovereenkomst bieden wij onze expertise vanuit de bibliotheek aan de scholen rondom leesontwikkeling en leesplezier. En 2 keer per jaar hebben we een netwerkbijeenkomst. En die stond gisteren in het teken van uitwisseling tussen deze leescoördinatoren en een lezing van Anne Steenhof. Oké, die zelf ook leerkracht is, volgens mij. Ja, en ook schrijfster klopt. dus. Ja, zij is leerkracht in Utrecht. En eigenlijk toen zij begon met lesgeven, toen schrok ze eigenlijk heel erg van het leesniveau van haar leerlingen. En dat boek is eigenlijk is een handreiking met eenvoudige stappen die leerkrachten, maar ook opvoeders en instanties die te maken hebben met onderwijs kunnen gebruiken om het leeslandschap, de taalontwikkeling van hun leerlingen te bevorderen. Ja, het zijn ook dingen die volgens mij afgelopen weken nog in de landelijke media ook waren. Het feit dat jongeren zoveel op telefoon, sociale media zitten, dat ze het lezen een beetje aan het verleren zijn. Ja, klopt. Dus in die zin ook iets wat nu speelt. Ja, zeker. En dit boek heeft iedere school van ons cadeau gekregen voor de zomervakantie. Om in de zomervakantie te proberen om de leerkracht ook zelf te laten lezen. En we waren gisteren met een groep van 30 mensen bij elkaar. Dan zie je dat de ene school daar al heel erg mee bezig is. En de andere school wel stappen zet om meer jeugdliteratuur op school te gaan gebruiken. Mm-hmm. En wij zorgen natuurlijk ook binnen de samenwerking voor een aantrekkelijke boekencollectie. Die vooral bestaat natuurlijk uit gedegen jeugdliteratuur. En juist dat diep lezen, dus echt lange perioden kunnen lezen door leerlingen. Dat staat nu door het computer en alle social media gebruik onder druk. Ja, het waren ook in mijn tijd de mensen niet de meest populaire dingen om van de boekenlijst iets te moeten kiezen. Dus nee. de dunne boekjes werden meestal gekozen, dat zou nog zo zijn. Maar je werd toen toch wat meer aan het lezen gezet dan dat je tegenwoordig automatisch zou doen waarschijnlijk. Ja, en die verandering heeft eigenlijk te maken met dat Nederland ooit bedacht heeft, we gaan begrijpend lezen als vak op de basisschool inbrengen, zeg maar, gebruiken. En daar leren ze strategieën. En dan is het niet meer, ik lees voor mijn plezier en leer dan kennis over de wereld, maar meer, hoe zorg ik dat ik mijn strategieën ken? Ja. Waardoor het diep lezen echt wel verloren gaat. En je ziet dus dat leerlingen daardoor minder lezen.
en hun verbeeldingskracht rondom alle onderwerpen in de wereld verliezen. Nee, erop, Tom. We hebben echt ons best gedaan om het lezen minder leuk te maken. Ja, dat is goed gelukt in Nederland. Ja. Er staan twee heren bij die best wel een stukje jonger zijn. Podcast versus boek, wat zou jullie keuze zijn? Dus, Nou, in de auto zet ik altijd lekker een podcast op, dus dat is altijd fijn. ja. Maar op zich natuurlijk ook wel iets waar je iets van leert, dat wordt heel nuttig is. Zeker. Maar waar je niet per se van leert lezen natuurlijk. Denk ik. Dus, nee, daarom kan ik me iets bij voorstellen. Mooi project. Gaat ook doorlopen, neem ik aan. Dus, Nou ja, onze dienstverlening, onze inzet als kenniskanons noemden ze ons rondom jeugdliteratuur. Daar blijven we zeker inzetten op de scholen in beide gemeenten. ja. En een lui letterland kan daar mooi bij helpen. Ja, eigenlijk, hè? zeker weten. Ja. Ja. Van jou uit gaan we naar toch wel de wat hardere muziek. Punkfest, zo mag je denk ik wel noemen. Gitaren horen er denk ik ook wel een beetje bij. Welkom Niels en Jarek die hier zijn. Het vindt binnenkort weer plaats. In Panningen, heel dichtbij. Wat voor soort muziek kunnen we daar verwachten? Ik denk vooral punk en hele harde rock. Maar vooral punk. En dan ook specifiek van een game die we meegenomen hebben. En dat is namelijk Tony Hawk's Pro Skater. Dat is echt wel een game van onze generatie. En een van onze eerste internationale bands eigenlijk die naar Punkfest komt vanuit België. Die heet Honey Talk. En ze spelen uitsluitend muziek van deze game. Super vet. Dus we zijn heel blij dat we ze mogen verwelkomen dit jaar. Oké, nou, om mensen een idee te geven wat voor soort muziek dat ze mogen verwachten, hebben we natuurlijk ook wat staan waar we naar kunnen kijken en luisteren. Naar wie gaan we kijken? Er komt van alles en nog wat voorbij. Maar een van de iconische nummers, denk ik, zeker wat in deze game terugkomt, dat is Superman van Goldfinger. Oké. Dus, Wij zijn benieuwd. Punkfest is er nu een paar jaren al, hè? 2022 volgens mij is het gestart. De band Copien die zal er te beluisteren zijn. En ik zie daar al Sugar Punch op staan, een band die daar ook te beluisteren zal zijn. Wat is de basis? Waar komt het vandaan? Ja, dat komt eigenlijk uit twee bands. Dat is als eerste Copien en als tweede is dat waar we zelf in spelen, is dat Decatalyzed. En dat is eigenlijk een klein beetje, misschien wel vanuit de coronatijd gegroeid nog. Toen waren er heel weinig events en optredens waar we konden spelen. En toen dachten we, we nemen het heft gewoon in eigen handen en we gaan gewoon zelf iets organiseren. En zo is het eigenlijk, in 2022 zijn we inderdaad begonnen met de eerste editie van Punkfest. Dat doen we nu nog steeds, al de vierde editie weer. En dat doen we nog steeds met plezier. Dus, Ja, want als je muziek maakt, is een van de leukste dingen om het ook op een podium te mogen doen voor een publiek, lijkt me. Dus, Copien is nou de host van het gebeuren. Wat betekent dat voor jullie? Dat betekent voor ons dat we voornamelijk met de organisatie bezig zijn. En dat Copien inderdaad een van de bands is die dus 's avonds natuurlijk de kabaal gaat maken en natuurlijk gaat spelen. Ja. Die band die kwam uit België. Jullie komen hier uit de buurt. Waar komt de rest vandaan? Waar vinden we de punkbands? Ook uit de regio. Copien is ook een lokale band van mensen die hier ook allemaal uit de regio komen. En hetzelfde gaat ook voor Sugar Punch. Dus jongens die je kent, of jongens en meisjes. Ja, en meisjes. Ik heb dat achterkant van de Precies. Die je nog kent van je middelbare schooltijd, dat soort zaken. Onder andere. Ja, dat is best wel een hechte club, moet ik zeggen. Meestal er zijn wel meer events hier in de buurt. En je komt altijd dezelfde harde kern, die kom je wel tegen, kan ik zeggen. Ja. En nou is het natuurlijk muziek die je normaal op, ik zeg maar even 3FM of Radio 2 niet zo vlug zult horen. Maar er is echt wel een markt hiervoor. Er zijn mensen die hier graag naar luisteren. Hoe vinden jullie elkaar? Waar kom je elkaar tegen als je in de punkscene zit? Ja, absoluut inderdaad. Er zijn eigenlijk heel veel festivals in de buurt. Eentje daarvan bijvoorbeeld is Jera On Air. Die is in IJsselstein te vinden, ook in Limburg. Dus, en zo zijn er talloze
festivals inderdaad waar tienduizenden mensen in de buurt hierop afkomen. Dus je merkt dat het binnen deze regio echt wel leeft. En je merkt dat hier in Panningen onder andere en in de omgeving van Pelemaas merk je dat ook. Ja, in die zin kan het ook een lange traditie krijgen. Baarlo heeft zijn prog-power die er elk jaar is. Dit soort punkmuziek is misschien weer net een andere stroming. Het heeft dit jaar ook een thema. Welk thema is het voor het jaar 2025? Voor dit jaar is eigenlijk het thema is ook gewoon dit spel te genomen hebben, maar dan een andere uitvoering van het spel, een iets nieuwere. Dat is eigenlijk de basis, het thema wat we nemen voor Punkfest dit jaar. En voorgaande jaren was rondom het bouwens gethematiseerd of MSN of Pokémon als thema. Dit jaar Tony Hawk's Pro Skater. Oké, en die combinatie met die spellen, dat betekent ook mensen die dit soort spellen leuk vinden, die vinden ook die muziek leuk? Of is het meer van als je dit soort spellen doet, dan ga je die muziek heel veel tegenkomen? Ik denk een combinatie van beide. Enerzijds groei je erin. Voor mij was het, ik vond skaten als kind super vet. En doordat ik het spel ben gaan spelen, ben ik onder andere muziek ingerold. Maar ik kan me ook best voorstellen dat voor sommige mensen precies het omgekeerde is gebeurd. Top, dus dat je via zoiets daarmee in aanraking komt en voor de eerste keer hoort. Een beetje wat je nu ook ziet met die TikTok-filmpjes, die vaak ook een combinatie hebben met spellen die de kids graag spelen natuurlijk. Ja. Voor Sugar Punch, wat gaat dat betekenen dat jullie meedoen met het Punkfest dit jaar? Wat het voor Sugar Punch specifiek zelf betekent, weet ik zo niet. Ik ben van die Catalyzed. Maar nee, het is wel een uitbreiding op een tour. Want ze trekken rond in de regio, spelen op verschillende plekken. Om onder andere een nieuwe single aan te kondigen. Ja, ze zijn ook bekend inderdaad richting YouTube en Spotify staan ze overal op. Een van de iconische titels die ze hebben is inderdaad I Want It All. Die is een van hun bekendste nummers. Dus die gaat wel rond binnen onze scene. Oké, dus mensen die de band nog niet kennen, hebben daar de kans om ze te leren ontmoeten. Maar ze kunnen vooral ook een beetje voorbereiden, al een beetje huiswerk doen, zoals dat netjes moet. Zodat je weet wat je daar gaat horen. Nou, super vet natuurlijk. Ja, het enige wat mensen moeten weten is waar ze naartoe moeten en wanneer dat gaat plaatsvinden natuurlijk. Hè? Exact. Ja, help ze even. 6 december vanaf 8 uur bij Café Tinus in Panningen. Top. Het staat ook netjes achter jullie natuurlijk, maar ik kan me voorstellen dat mensen nog even aan het zoeken waren of naar een plaatje aan het kijken waren. Heel veel succes met Punkfest 2025 en natuurlijk heel veel plezier er ook, want daar gaat het voornamelijk om, denk ik. Ja, dankjewel. Ga lukken. Zeker, dankjewel. En dat was het dan weer voor ons. Meer activiteiten vind je zoals altijd op onze site. Fijn dat jullie er hier waren. Fijn dat u er thuis bij was. Dank voor het kijken. En volgende week zijn we er weer. Tot dan.